De Nationale Assemblée heeft gisteren de behandeling ontwerpwet houdende wijziging van de wet Hazardspelen 1962 voortgezet. Parlementariër Asis Kumar Gayadin gaf aan dat er keer op keer op aangedrongen is, maar dat er nog steeds geen volwaardige gamingboard bemenst kan worden. André Misikaba ergerde zich aan deze opmerking. Volgens hem dateert de wet Hazardspelen namelijk van 1962. We hebben in 1972 geen gamingboard gemaakt, in 1982 niet, in 1992 niet, 2002 niet, enzovoorts. Dus laat men het niet komen aan ophangen aan een coalitie van 2010 of zo. Nu staan we ervoor, en ik roep nogmaals op dat we het samen doen. De kwestie van casino is geen makkie. Ik heb mijn standpunt vanaf ik hier in het parlement ben verkondigd. Ik ben tegen casino en alles wat te maken heeft met casino. Ja? Maar we leven in een samenleving waar we het een en ander hebben gedoogd jarenlang. En we staan nu op het punt waar we samen met elkaar moeten kijken wat wijsheid is om een zodanige wet te maken dat we en de samenleving beschermen en rekening houden met de zaken die we gedoogd hebben al die tijd. Dus ik roep nogmaals op, laten we de politieke scherpe kant aan de kant zetten en laten we samen constructief kijken hoe we dit oplossen, voorzitter. Ik roep echt daartoe op. Ronald Hooghart gaf aan dat ware woorden niet mooi zijn en mooie woorden niet waar. Hij zei geen dobbelaar, drinker en roker te zijn, maar beseft wel dat we in een samenleving wonen waarbij volwassenen een verantwoordelijk gedrag aan de dag moeten leggen. U hoort ook de voorzitter van de commissie van rapporteurs, Amsad Abdul, die inging op de vragen en opmerkingen van zijn collega's. En je kunt ze niet boycotten. We doen het toch jaren niet. Gaming board is gekomen, dacht ik, in 2009. Wat heeft het? Het heeft alles ontwricht binnen dat kader. Daarover praten we. Ik zeg van, je kijkt naar die mensen. Je hebt geen controle op de mensen. Nooit niet. En wie gaat dat doen? Men neemt slechts enveloppes en gaat naar huis. Dus laten we proberen niet wetten te maken die overtreden zullen worden, wat je ook doet. Laten we wetten en regels maken die goed zijn om die voortgangsontwikkelingen te bestendigen. Natuurlijk ben ik ook tegen gokken, voorzitter. Maar, en ik pleit absoluut niet voor de casino's. Waarvoor ik wel pleit, voorzitter, is dat niemand in deze situatie waarin wij nu verkeren zijn of haar baan verliest. Is dat de 200 toeleveringsbedrijven niet aan inkomsten derven? Is datgene wat de staat nog haalt in deze tijden uit de sector, dat behouden blijft? Dat is waarvoor ik pleit, voorzitter. En niet wat hier lid Yogi aanhaalt. Maar ik ben slechts verantwoordelijk, voorzitter, voor wat ik zeg en niet wat het lid Yogi begrijpt. Voorzitter, ten aanzien van lid Gayadin, het operationaliseren van de gaming board. Sinds ik hier ben, voorzitter, en dit is mijn zesde jaar, en u weet het ook, weet u dat we bij elke begrotingsbehandeling de vraag hebben gesteld, wanneer wordt de gaming board geëffectueerd? En het kon niet, omdat de wet op hazardspelen nog altijd moest worden aangepast, gewijzigd. Aldus commissievoorzitter Abdul. Hij hield Gayadin voor dat ook aan de vorige regering gevraagd is wanneer de wet hazardspelen gewijzigd zou worden. Met deze behandeling wordt de weg geopend voor het effectueren van een gameboard. Aan het eind van de vergadering wensten de fractieleiders aan de moslimgemeente, maar ook de totale Surinaamse samenleving, een fijn Eid Mubarak toe. Ook spraken zij namens hun respectieve fracties de condolences uit aan het adres van DNA-voorzitter Jenny Simons, wiens moeder is overleden. De vergadering is tot nader orde verdaagd.